Het aantal boetes voor wildkamperen op Schouwen-Duiveland is in een jaar tijd verzesvoudigd. We zien hier een auto die volledig is dichtgemaakt door middel van een soort van gordijnen. We gokken zomaar dat deze hier al staan te overnachten. En verder in deze Zeeland nu. Toch uitzonderingen op strenge regels. En gemeente krijgt nieuwe mascotten. Goedenavond. Op Schouwen-Duiveland is het aantal boetes voor zogenoemde buitenslapers in 1 jaar tijd spectaculair gestegen. Uit cijfers blijkt dat het aantal bekeuringen met maar liefst 663% is toegenomen. Onze verslaggever liep een nachtje mee met de BOA's. Met BOA's Albert en Erwin gaan we mee. Op zoek naar mensen die buiten willen slapen in de openbare ruimte. De BOA's waarschuwen eerst en geven later op de avond een boete. Op de Brouwersdam is het al snel raak. We zien hier een auto die volledig is dichtgemaakt door middel van een soort van gordijnen. We gokken zomaar dat deze hier al staan te overnachten. Het aantal boetes voor zogenaamde buitenslapers op Schouwen-Duiveland is spectaculair gestegen. Het zijn veelal toeristen, maar ook mensen die op doorreis zijn. Hallo! Ja, het is echt hele... Goedenavond. Ze moeten eerst even aankleden. Ja, kijk, kein Problem, wir warten. Sie sind jetzt, glaube ich, Sie wollten hier übernachten, oder? Eigentlich ja, Ja. das ist nicht erlaubt. Nein, das ist nicht erlaubt. Oh, ehrlich? Ja. Okay. Für jetzt ist es nur an Warnung. Ja. Ich habe auch noch einen Flyer dabei. Ja. Da steht auch ein QR-Code auf. Auf Campingplatz in Nähe, aber Sie sind mit Autos, so vielleicht ein Hotel ist auch noch eine Möglichkeit. Ja. Aber Sie dürfen hier nicht übernachten. Oh, zal ik een paardje doen? Ja, waarom? Sorry. Dan loop ik wel even naar de Nederlander toe. De Brouwersdam blijkt deze avond erg geliefd. Hallo, goedenavond. Maar mensen wakker krijgen? Goedenavond. Het is niet toegestaan om hier te overnachten. Toen ik hier om 8 uur kwam, toen was het vol met campers. En toen we gingen slapen, was het hier nog druk, maar nu niet meer. Ja, ze geven eerst gelukkig een waarschuwing. Wat vindt u daarvan? Vriendelijk. Ja. Ja, misschien stom, misschien had ik beter kunnen kijken, maar wist ik veel. Volgens de gemeente veroorzaken buitenslapers veel overlast voor bewoners op het eiland. Is omdat die plekken waar zij kamperen over het algemeen midden in de natuur zijn. Die willen we graag veilig, netjes en schoon houden. En ja, de ene natuurkampeerder die houdt zich daar ook keurig aan. Maar ja, je ziet helaas ook dat er heel veel vervuiling ontstaat door bijvoorbeeld behoeftes die gedaan worden of vuilnis wat achtergelaten wordt. En dat is niet nodig, want nogmaals, we hebben genoeg plekken op het eiland. We zijn inmiddels hier in Schanendijk aangekomen en een camper gevonden. Het is nu na het tijdstip dat er niet meer wordt gewaarschuwd, maar boetes worden uitgedeeld. En dat gaat dus gebeuren. Het is niet erlaubt te slapen aan de weg. En zo krijgt deze Duitse toerist een boete van €170. We vervolgen de avond en horen het ene na het andere excuus. Bijvoorbeeld dat ze de borden niet hebben gezien. Nou ja, meneer gaf aan dat hij het bord niet had gezien, maar goed... Als je het bord zo ziet, zou je toch zeggen, groter kan je het niet krijgen. Het staat ook nog in het Nederlands, Duits en in het Engels. Dus in alle talen is het mogelijk. Maar hoe kan het dat het aantal mensen dat illegaal buiten slaapt zo explosief is gestegen? Dat na corona er heel veel toename is van mensen die zomaar op de Bonnefoy zijn gaan komen kamperen. En dat is ook een beetje de trend. Ze gaan vaak onvoorbereid. Dus we gaan rijden en dan zien we waar we uitkomen. Gaan we kijken of we een slaapplek kunnen vinden. En als ze die dan niet zo snel vinden, dan denken ze, oh, kijk, daar leuk aan het water is een parkeerplaatsje. Dan ga ik daar staan. Als het aan deze 2 BOA's ligt, zal niemand illegaal slapen, behalve op de camping. Er gaan nog een hele hoop van dit soort controles komen. Net zolang tot mensen het hebben geleerd, om het maar zo te zeggen. Ja, en anders kom je Albert en Erwin tegen. Onder andere. Het waterschapskantoor in Terneuzen wordt definitief verkocht. Het pand in Terneuzen werd al een tijd verhuurd aan anderen... nadat het Zeeuwse waterschap Scheldestromen al het werk heeft verplaatst naar Middelburg. Het vertrek uit Terneuzen zorgde voor discussie... want bij de fusie destijds tussen de 2 Zeeuwse waterschappen... was afgesproken dat er ook een kantoor in Zeeuws-Vlaanderen open zou blijven. Bij een eenzijdig ongeluk op de postweg bij Leeuwendorp is gisteravond laat een 33-jarige man uit Meliskerke om het leven gekomen. De man reed door nog onbekende oorzaak tegen een boom, waarna de auto de akker opschoot.
Een brand vanochtend aan de achterkant van de Ethos in de Lange Delft in Middelburg. Niemand raakte gewond. Alle mensen die in de winkel aanwezig waren, konden veilig naar buiten. Vanwege de brand was de winkelstraat een tijd afgezet. Verwarring over vuurwerkregels. De Zeeuwse gemeenten hadden samen afgesproken dat niemand met oud en nieuw vuurwerk mag afsteken. Ook verenigingen niet. Maar de gemeente Veere wil in sommige gevallen toch een uitzondering maken. Bij de komende jaarwisseling is vuurwerk verboden. Maar verenigingen en stichtingen kunnen volgens de wet een ontheffing aanvragen. De Zeeuwse gemeenten hebben samen afgesproken zulke ontheffingen niet te verlenen. Maar Veere zegt dat in uitzonderlijke gevallen wel te willen doen voor oude, bestaande evenementen. Een evenement met, laten we zeggen, een hele langdurige staat van dienst, aantoonbaar zorgvuldige organisatie en een hele bewezen veiligheidsaanpak willen we onder zeer strenge voorwaarden wel bekijken. Een burgemeester kan dus ontheffing verlenen en het afsteken van vuurwerk toestaan aan verenigingen. Dat geldt niet alleen in Veere, maar overal in Zeeland. Dat zegt burgemeester Frank Weerwind van Terneuzen, die spreekt namens alle Zeeuwse gemeenten. Zijn er tradities uit het verre verleden met grote shows en dergelijke, dan is het een stukje couleur lokaal dat een burgemeester kan wegen. Maar nogmaals, de algemene lijn is dat wij het landelijk vuurwerkverbod als burgemeesters in Zeeland volgen. Ja, bij mij in de studio verslaggever Marcel de Kraan. Marcel, snap jij het nog? Inmiddels wel, hoewel de communicatie in eerste instantie niet altijd duidelijk was hierover. Kijk, het zit zo, er is een algemeen verbod. Gemeentes kunnen een ontheffing verlenen aan bijvoorbeeld verenigingen. En Zeeland, de Zeeuwse gemeenten, de 13 Zeeuwse gemeenten, hebben besloten om dat niet te doen. Maar goed, eerst werd gezegd, ja, niemand niet, ook geen verenigingen. En nu dus toch Veere met een eventuele uitzondering. Ja, Veere heeft gemeend hier apart over te moeten communiceren. En wat krijg je dan? Verwarring, want het lijkt nou of het in Veere wel mag en in andere gemeentes niet. Al die gemeentes kunnen een uitzondering maken, maar ze hebben gezegd, dat doen we slechts bij uitzondering. Veere heeft ook helemaal geen aanvragen gehad om ontheffing te kunnen krijgen of te moeten verlenen. Het is wel zo dat er in Oostkapelle een groep mannen bezig is met vuurwerk op een professionele of semi-professionele manier. En dat zou dan eventueel weer wel mogen? Ja. Nou, misschien dat zij nog een ontheffing gaan aanvragen, maar dat is tot op heden nog steeds niet gebeurd. Maar goed, komend oud en nieuw, geen vuurwerk meer, hè, een vuurwerkverbod, strenge regels. Dat was bedoeld dus om al dat vuurwerkoverlast wat we altijd hadden, om dat te voorkomen. Ja, en ik denk dat dat eigenlijk nog wel een zware dobber wordt. Denk alleen maar eens aan de handhaving. Je kunt niet in iedere straat een agent neerzetten. En ik denk dat het ook wel een beetje een kat-en-muisspel gaat worden. Dat jongeren het misschien leuk vinden om ergens een hele harde knal te veroorzaken en dan te kijken hoe snel de politie erop afkomt. En dan is er nog iets. Kijk, de gemeenten zeggen nu van ja, we geven geen ontheffing aan verenigingen en het kan allemaal niet. Dat klinkt natuurlijk heel stoer, maar je kunt ook zeggen, we gaan als gemeente gewoon een vuurwerkshow organiseren om mensen te verleiden om niet zelf vuurwerk af te steken, maar om gewoon samen naar zo'n show te gaan kijken. Dat kan ook. Zoals ze dat bijvoorbeeld in Frankrijk doen. Bijvoorbeeld. Marcel de Kraan, dankjewel. In de haven van Vlissingen-Oost is in de eerste 6 maanden van dit jaar minder cocaïne onderschept. Dat blijkt uit cijfers van de douane. In de eerste helft van dit jaar is in Vlissingen 400 kilo cocaïne gevonden. Een jaar eerder werd in totaal 4100 kilo onderschept. De cijfers in Vlissingen wijken af van het landelijk beeld, want in vergelijking met een jaar eerder is landelijk tot nu toe 20% meer cocaïne onderschept. De Goedse binnenstad heeft er sinds vandaag een opvallende inwoner bij, want het kindercollege onthulde op de Grote Markt de nieuwe mascotte van de stad. Ja, Goes is ganzenstad, dus ja, daar kan je maar 1 mascotte bij bedenken en dat is de gans. En we zien ze overal in de straat lopen in Goes en daar zijn we heel blij mee. Dus ja, daarom hebben wij nu in de binnenstad onze grote gans. De kinderburgemeester en kinderwethouder vinden de nieuwe mascotte erg leuk. Ik vind ze ook heel grappig, want bij sommige mascottes zijn ze erin genaaid en het pakt maar deze niet. En hij is wel heel leuk omdat hij zo groot is. Hij heeft ook leuke oogjes, hij heeft grote vleugels en ik vind hem super grappig. Er is alleen een klein probleempje, de gans heeft nog geen naam. Omdat de kinderen vandaag 2 weken de tijd krijgen om een naam te bedenken. En over 2 weken hebben we dan de uitreiking van de mooiste naam. En die wint een prijs. Gijs de Gans. Goesie. En tot die tijd laat de gans vooral van zich horen.
Bij een zware depressie of andere geestelijke problemen proberen om een opname te voorkomen. Of als zo'n opname echt nodig is, proberen die zo kort mogelijk te houden. Dat is de insteek van het IHT-team van Emergis. Deze vorm van intensieve hulp thuis bestaat nu 10 jaar en is bedoeld voor mensen die in een crisis zitten op het gebied van mentale gezondheid. Patricia Wagemans die kreeg die intensieve hulp en dat ging vooral via beeldbellen. Hoe is het gegaan sinds gisteren? Ja, het gaat eigenlijk wel. De medicatie die slaat goed aan. En ik ben ook wat rustiger. Dus nee, dat gaat goed. Dit is Patricia Wagemans. Ze is 54 jaar en woont in Oude Tongen. Een tijdje terug gebeurde er heel veel tegelijkertijd in haar leven. Een scheiding, de verkoop van haar huis, haar kinderen de deur uit. Ze kon het allemaal even niet meer zo goed aan. Ze heeft 6 weken lang intensief hulp thuis gekregen van Emergis. Gesprekken en medicatie zorgden ervoor dat ze er weer helemaal bovenop kwam. Door je gedachtegang te veranderen. Door tools die je krijgt, boeken die je kan lezen, opmerkingen die ze maken van je moet dit eens proberen, je moet dat eens proberen. En die aanpakken en dan proberen om dat te volbrengen. En dat hielp. Ook een beetje met de dagindeling, hoe het allemaal verloopt overdag. En dit is Richard Koreman. Hij werkt bij het IHT-team dat Patricia heeft begeleid. IHT staat voor Intensive Home Treatment. Deze vorm van hulp is bedoeld voor jongeren en volwassenen die in een crisissituatie zitten. De hulp wordt dus zoveel mogelijk thuis gegeven. Voornamelijk angst en stemming is de hoofdzakelijke klacht. Dus mensen die ernstig depressief zijn of veel last hebben van angst- en paniekstoornissen. En daarbij ook wel vaak suicidaal zijn, dus het leven niet meer zien zitten. En daar proberen wij dan zorgen dat iemand, daar richten wij onze behandeling op, om die klachten te verminderen. Jaarlijks maken zo'n 1100 mensen gebruik van zo'n intensive home treatment. En het is mooi dat dat er is, zegt Patricia. Maar bij mij kan ook medicatie en dan mocht ik ook geen auto rijden. Dus sowieso was het voor mij lastig om dan naar Kloetingen te gaan. Het was toch een klein uurtje rijden. En toen op een gegeven moment stelden ze dit voor. Nou ja, hartstikke fijn dat dat ging. Zodra de crisis ontstaat, dan komen wij in beeld. En door hoog intensieve behandeling te bieden aan huis, kunnen wij heel snel wel resultaten bereiken met medicatie, met opvolgcontacten. Dat is wel zo dat mensen daardoor wel snel stabiliseren. Ja, al kan je je verhaal maar kwijt, hè. En zij sturen je de goede kant op. Je moet het alle tijden zelf doen, maar het is alleen extra ondersteuning. Zo ook de medicatie. Ja, is goed. Bedankt weer. Doeg. Ook vandaag weer een onbewolkte zomerdag met een stevige noordelijke wind. En daardoor liepen de temperaturen in Zeeland uiteen. 25 graden aan zee tot 30 of zelfs 31 graden landinwaarts. Morgen is er ook nog veel zon, maar dan ook af en toe wat meer bewolking. 's Middags een matige tot vrij krachtige noordenwind. En in de dagen daarna zie je de temperatuur een beetje dalen. Vrijdag is het koeler met 22 tot 27 graden. En in het weekend is er ook nog kans op een paar kleine buien. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze Zeeland Nu. Morgen zijn we er weer. Nog een fijne avond.